optocht, hier komt het! Alweer gaat in de optocht! Ik maak mezelf een sneeuwwitje. Ja! Hey! Wat is de kwietjam? Hè? Wat is? De tang. Wat de tang? Is er een tangkwiet? Ja. Wat zeg wanneer? Niks poepje. Poepje.
Geen onderrijden niet, hè? Toch geen onderrijden. Laten we hem liever lachen. Cristo Jesus, Santa Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus. Pastor Houman Futsi, il Papa hat nieuwe pastoren in Rome mitgebracht. Pastor Cesar Tablon, voor Reuven Alphenbeck ab presenta. Als je die vinger weer hartstikke knatergek weer zien van. Zit me goed. Wat moest er? Albert Heijn, Vibra, Kruidvat, De Plus, Boerenbond,
Zie je man? Och, daar is hartstikke blaf van. Zeker. Ik heb ze gar niet fixen. Oh, hier, heel gevaarlijk dit. Heel gevaarlijk. Jongen, ja, kun je die band er wel nog op? Laat ons nu